Hoi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en dan met name hoe de Z-stormtroepen door de Russen worden ingezet. En hoe Oekraïne dat probeert te pareren. En ik zeg met name probeert, want het is natuurlijk gebleken dat het erg moeilijk lijkt te zijn. We gaan even Deep State Map. We zien hier Pokrovsk, de huidige situatie. De Pokrovsk ligt dus eigenlijk hier. En dan zie je daartussen nog een aantal settlements. Het zijn geen dorpjes, het zijn buurtschappen eigenlijk. Kan je beter mee vergelijken. En je ziet de nodige puntjes in het veld. Nou zijn die puntjes in het veld zijn plekken waar Oekraïne soldaten heeft gezet om een opmars van de Russen in ieder geval lastig te maken. Die rondjes die ik heb getekend en hier deze streep, dat zijn echt verdedigde stukken. Daar zitten meerdere eenheden. Dus daar zijn de plekken waar de Russen uiteindelijk heen willen. Maar voordat je er komt, moet je die versterkte punten voorbij. Nou, daar zet je dus die Z-stormtroepen voor in. Dus er komt een aanval en die mannen die worden ingezet en die worden dus gewoon daarheen gestuurd. En op het moment dat dat gebeurt, dan gaat er vanuit die versterkte punten die je hier ziet, gaat er geschoten worden. En dat is wat de Russen willen weten, want waar zitten die versterkte punten? Want ze zijn niet heel erg groot, er is ook maar een beperkte hoeveelheid wapens aanwezig, maar ze maken het je wel moeilijk. En het betekent dat je niet zomaar met een tank kan komen, want er zitten ook anti-tankwapens. Dus die Z-stormtroepen die worden ingezet om dat soort versterkte punten te herkennen. Niet zozeer om ze te veroveren, maar om te zorgen dat die versterkte punten beginnen te schieten. En dan weet je waar ze zijn en dan kan je dan met drones of met artillerie kan je daar wat aan doen. Ook met de luchtmacht kan je daar wat mee doen of de helikopters inzetten. Dus dat is waarom die Z-stormtroepen worden ingezet. Dan vervolgens gaan die Z-stormtroepen, die hebben een opmars gemaakt. Dat zie je hier. Dat die opmars die is er geweest. En dan zie je dat ze dus, in feite gaan ze die kant op. En dan zitten die Z-stormtroepen daar. Dan kunnen andere eenheden, die kunnen van hier daar naartoe zonder dat daar nog Oekraïners tussen zitten. En wat we nu de afgelopen weken hebben gezien, is dat de Oekraïners kijken naar wat voor eenheden gaan nou die vervolgstap maken. Want je ziet ook hier zo'n uitstulping. Nou, er zijn die Z-troepen zijn daar al gekomen. Die hebben hier dan een stukje veroverd. Ik had eigenlijk een andere kleur moeten kiezen, maar helaas, dat is te laat. En nou komen er andere eenheden die komen hier assisteren. En die andere eenheden, dat zijn vaak de wat beter opgeleide eenheden. Op het moment dat die komen, dan is het dat waard om die te elimineren. En je ziet dus dat Oekraïne af en toe zo'n heel klein hapje uit het front neemt. En dan denk je van nou, dat is ook wat. Dan heeft Rusland dit allemaal veroverd. En dan neemt Oekraïne dit hapje eruit. En dan denk je, ja, dat stelt dan ook geen moer voor. Maar de bedoeling is, en ja, of dat dan werkt, dat is even. De bedoeling is dan zo'n hapje eruit te nemen als ze daar gezien hebben van hé, we hebben hier een elite clubje. Een aantal goed opgeleide soldaten, die willen we eruit pikken. Want die maken het die Oekraïners zo moeilijk. Want die elite soldaten, die gaan het dorp in, die gaan de stad in en die maken het dan voor Oekraïne zo ontzettend lastig. Dus die wil je hebben. Die Z-storm, die wil je uiteindelijk ook wel afgemaakt zien worden. Maar dat is dan even, liefst met drones en dergelijke, dat zo min mogelijk posities worden vrijgegeven. Want ja, het is zo zonde als inderdaad je vuur geeft en vervolgens de artillerie jou afmaakt. Het is zo dat in het begin van de oorlog was de artillerie 1 op 20, daarna werd het 1 op 8. Op dit moment is het 1 op 2. Oekraïne 1, Rusland 2. Dus het is enorm afgenomen. En het is ook zo dat de granaten die de Russen gebruiken nog maar 30% Russisch zijn. De rest is Iraans of Noord-Koreaans en met name Noord-Koreaans. Dus de Russen hebben het echt moeilijk, maar we zien dat nog niet terug op het slagveld, want er zijn nog genoeg Z-stormtroepen om die voorwaartse beweging mogelijk te maken. En ja, je ziet wel nu dat dus Oekraïne ietsje sterker terugkomt, maar ze verliezen nog iedere dag terrein.
En ik moet blijven zeggen, dat is bewust, want je wil hier niet op het punt waar de Russen het sterkst zijn, echt je beste mannen neerzetten om ze dan proberen tegen te houden. Het is veel meer waard om ze iedere keer zwaar te raken, maar dan proberen om zo min mogelijk zelf te verliezen. En dat is dus op de lange termijn een oorlog winnen, maar op de korte termijn verlies je terrein. Het is niet anders. Oekraïne moet zich daar wel toe beperken in feite, want het is gewoon zonde om twee hamers tegen elkaar te klappen en zo'n oorlog te voeren. Dat zou niet slim zijn, dat moeten ze ook niet doen, dat doen ze ook gelukkig niet. Maar ja, dat maakt wel dat je dus nog steeds terug moet. We zijn nu alweer 1,5 maand verder. Toen, 1,5 maand geleden was het zo dat Pokrovsk echt onder vuur lag. En dat zou wel direct ingenomen kunnen worden. Nou, je ziet nu dat er nog steeds een aantal dorpjes tussen zitten. Dus het is nog steeds zo dat die weg die hier loopt. En we zullen maar eventjes doen alsof deze is, dat weet ik niet helemaal zeker. Maar die weg is van belang voor alles wat er boven ligt. En die weg die is nog steeds vrij als Pokrovsk vrij is. Als Pokrovsk verloren gaat, dan is die weg ook weg. En dat maakt dat het voor Oekraïne dan een stuk moeilijker wordt om hier aan het noorden, om die ruimte nog steeds bezet te houden. Dus Pokrovsk is wel belangrijk. Het zou best wel mooi zijn als de Oekraïners in staat zijn om dat dorp, die stad, het is een stadje, om die dus deze winter nog in bezit te hebben. Dat zou het leven een stuk makkelijker maken voor Oekraïne. Dus vandaar dat ze wel nu bezig zijn om hier af en toe wat plaagstootjes terug te geven. Maar zo'n plaagstootje kan dus wel heel erg pijn doen als daarmee een elite troep van de Russen wordt geëlimineerd. Dat maakt het een stuk lastiger voor ze. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!